Welcome, STIER. This is year 20, 2022. Oh my god. Okay, STIER mensen. Het is een year van water voor jullie. Oké, het is dubbel water, dubbel emotie. De year, algemene energie van de year is de year van de liefde. De year van Venus, de moeder van liefde. En jullie zijn ook gestuurd door Venus. Oké, Venus is de moeder van liefde. Dat is de keizerin in de tarot deck. Oké, dus we moeten best wel weten wat het betekent. Nou, voor jullie, met die energie van Venus, omdat het is de jaar van de geliefde. De geliefde heeft mee te maken met liefde, maar het heeft mee te maken met contractual agreement. Het heeft mee te maken met tweeling, zielverwant, dat allemaal, oké? En het is een jaar wanneer jullie komt jezelf tegen, oké? En het is een jaar waar je gaat een heleboel dingen balanceren, maar het is een jaar van angst, heleboel angst. Voor jullie angst rond je werk en angst rond je huis, oké? Dus misschien sommige van jullie zijn anxious, angst, heel veel anxiety, illusion. En dat is omdat je moet je energieveld clear, oké? Je kan het doen bij je hoge dikmaker en visualiseer pure licht in je home, rond jou, pure licht flow door jou. En zo. Je kunt ook je begeleiders, je engels en begeleiders, dames en heren, iedereen heeft begeleiders. Het hangt vanaf wie je bent. Je kan op de 8 begeleiders. Deze zijn engels en zielfamily. Oké, dat komt in en begeleid je. Oké, dus je praat over je ogen bewustheid en daar zijn engel. Mensen zijn beschemeld door engel, misschien 1, misschien 2, hangt vanaf wie je bent. En daar, de angst, ga je uit je huis wijden. De moon is illuminatie van, je komt achter dat je hebt heel veel vijanden in je buurt en heel veel vijanden op de workvloer. Dat is een jaar dat je gaat ze weghalen. Dus dat is goed. Dus we gaan even kijken. We kijken iedere 3 maanden. Dat is de eerste 3 maanden. Tweede, derde en de vierde. Oké, dus we werken met 3 maanden. Omdat zo doen wij de kwartaal. Dus wat zien wij hier is in de eerste maand van januari hebben wij mee te maken met jullie, de Hierophant. Dus januari is een zeer, zeer positieve maand, oké? Dus januari hebben jullie mee te maken in een corporation institution. Kom je achter dat een viskreef of een scorpion heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. En je gaat deze persoon pakken omdat jullie vrouw recognize dat viskreef of scorpion heeft iets gedaan. En het is een situatie waar deze persoon doet zoiets als if ze was iemand anders en mensen nou recognize dat deze persoon heeft creëerd some sort of a deceptiveness, omdat de eerste persoon is deze persoon, oké? Dan mensen gaat even nou achterkomen dat jullie stiermensen was niet van op de hoogte dat deze viskreef of scorpionnetje was had de waarheid niet gesproken en je komt daarachter. Dus op de workfloor, heleboel van jullie gaat even iets achterkomen over een viskreef of scorpion vrouw en dat geeft je some sort of a geluk op de workfloor in januari. Als je niet werkte, dit is een situatie waar misschien sommige van jullie hebben iets mee te maken met de viskreef of scorpion, je zus, je schoonzus, deze persoon in je leven, je partner, en je overkomt een situatie wat deze persoon heeft tegen jou gedaan. Oké, en dit is goed. Dan als we bekijken de maand van februari, komt op met de rechter.
En dit is best wel goed. De rechten hebben nou achtergekomen dat je partner of je kind of iets gedaan dat was niet door de boek. Misschien, this was a coworker en een collega dat heeft iets gedaan dat was niet door de boek. De rechten komen keihard op deze persoon, omdat de rechten hebben nou achtergezien wat precies is gebeurd en de diefstal wat deze persoon heeft gecreëerd. Dus ik hoop dat is niet je kind, omdat zorgen voor deze persoon, omdat de rechter komt keihard op deze persoon. De rechter recognize dat deze persoon heeft een grote diefstal plaats gecreëerd. Oké, is een heel jong persoon, is een persoon dat is jonger dan jou. In de maand van March komt met de energie van Saturnus. En Saturnus brengt uit communicatie, data, informatie. Dat je was niet van op de hoogte. Dat mensen hebben geaccepteerd en verbruikt. Een heleboel communicatie en data is nou boven water gekomen. Ik zie verdriet voor een weeskal en een boodschatter. Verdriet voor een weeskal. Dus een weeskal en een boodschatter. Verdriet voor deze mensen, omdat mens is nou van op de hoogte. Dus Maart is de tijdlijn waar een weeskal en een weeskal en een boodschatter is verwijderen uit je leven. Verdriet voor deze mensen, een cycle is over voor deze mensen. Dus het is een situatie waar data-informatie dat je was niet van op de hoogte deze mensen heet. Oké? En mensen recognize, wow, dit kan niet. Weet je? Mensen denken, nee, dit kan niet. Dit is fout, weet je. Want ik zie dat januari, je bent zo blij. En februari ook, omdat februari, daar was iets dat was vermist. Dat was some soort van diefstal. En viskreef of scorpion is kapot. En nou, die recognize dat deze persoon heeft data en informatie dat ze moeten niet hebben. En heleboel problematische situatie is boven water gekomen waar je komt achter wat de mens heeft gedaan en de oneerlijkheid dat mensen, weet je, creëert heel veel illusie. Nou, het is een situatie dat in deze 3 maanden verdriet. Dus als je hebt een kind dat is een viskreef of scorpion, deze persoon wordt gepakt. En deze persoon moet bij de rechter opkomen staan, omdat de rechter recognize dat deze persoon deed dingen dat was niet, dat mag eigenlijk niet. Nou, ik ken een coworker, ik kan een werknemer, ik kan familievrienden, dat soort van ding. Maar het woord is zo, het says, misschien je huis was ingebroken, iets was vermist. Die mensen is nou achtergekomen wie hebben het gedaan. Oké. We gaan even kijken, april, mei en juni. Nou, als we bekijken april, je krijgt een nieuw start, oké. Je krijgt nieuws dat je krijgt een nieuw start. En je loopt weg van de leugens en deceptiveness. Mensen hadden je in je rok gestoken. En je komt daarachter. Je laat dus achter jou. Je neemt de nieuwe start en je gaat vooruit gaan. Dus nieuw start. Sommige van jullie mannen, dat was in some sort of relatie. Nieuwe liefde komt binnen. Neem deze nieuwe liefde. Ga even verder met je leven. Oké. Dan bekijken wij de maand van mei. En Stier dat is geboren april, mei is a good year. Het is een jaar van Venus. Het is een goed jaar in liefde voor jou, maar ook in zaken. Ondernemerschap, goed jaar. Je wil ook gaan beginnen, ja, ga door. Dus in de maand van mei, de energie van de zon, succes over some sort of a conflict dat mens had gehad. En succes over een conflict in situatie dat een waterman en een boodschatter had. Is conflict over mensen dat proberen some sort of a new start te krijgen. Niet op de goede manier. En je wordt succesvol achtergekomen dat deze mensen
probeer je te verbruiken onder omstandigheden, logens en deceptiveness. En je komt succesvol hier over. Oké, dus de mensen kunnen je best wel gebruiken. And there come a transition, and this is a positive transition, omdat de transition komt met de energie van de zon. Dus dit is zeer, zeer positief. So mei, schrijf januari, april en mei op als goed uitgeleide positive energy voor jullie. Oké, dus deze maand zijn zo succesvol en goed. Oké, dan bekijken wij de maand van juni. En de maand van juni heb je mee te maken met deze energie. Nou, deze energie is over een zeer oneerlijkheid dat was gespeeld. En is some sort of an offer dat je moet uitkrijgen. Geld wat je moet uitkrijgen. En in juni, wees voorzichtig omdat er kreeg is some geld dat je moet krijgen. Had iemand de geld genomen en dan die komt achter nou. Wie is degene? Oké? Dus je hebt mee te maken met een zeer negatieve groep mensen dat hebben geld genomen dat je moet het krijgen. En de mensen wordt kapot. Mensen nou recognize wat deze mens heeft gedaan en hoe deze mens heeft gecreëerd. Some sort of een oneerlijke situatie. En even je geld of fortune, property, witte goed genomen, je mail, je post genomen aan de volste benodigdheid. Deze mensen worden kapot, oké? Zodra deze mensen kunnen je geluk van je afpakken en je geluk komt terug, omdat ze recognize wat deze mens heeft gedaan. Dus de eerste halve jaar is best wel goed. Januari, april en mei. Oké, en in de maand van februari, je komt achter some sort of a diefstal. Dat affect u, je familie of je leven. En dat wordt gepakt direct aan, oké? Alright, we move forward to de tweede half van de jaar en we bekijken juli. Nou, juli, the end is here voor, en deze is de energie van Scorpionnetje. Oké, transition voor Scorpionnetje en Crave. Mensen recognize dat een Scorpionnetje en een Crave heeft gelegen en bedrieger. Mensen recognize dat deze Crave en een Scorpion, Crave en een Scorpion heeft gelegen en bedrieger. Mensen nou komen achter de leugens van deze mensen. En eind komt deze mensen het geheim gehouden. Oké, het is geheim in Waterman. Deze mensen het geheim gehouden. Eind to de leugens en deceptiveness van a Crave en a Scorpionnetje man. Mensen recognize dat deze mensen had niet de waarheid gesproken. Dus een eind komt op voor deze mensen. Dan we gaan even bekijken. We zien de leugens en deceptiveness voor a vis en a crave. En ik zie hunger. Een vis en een crave is zo hunger. Boosheid, omdat ze is kapot, dat ze het geld genomen aan de volste benodigdheid. Ik ken dat je komt achter dat een vrouw, je kind, moeder heb je verbruikt om je op te lichten, heleboel geld. En de geld ging niet naar de kind, maar die moeder heeft de geld verbruikt. Dat soort dingen. Kom achter, ik zie boosheid in de maand van augustus. Heleboel boosheid. Ken boosheid, je bent op vakantie en een heleboel problematische situatie rond geld, boosheid, oké? Dus wees voorzichtig in de maand van augustus. Augustus is vakantiemaand, oké? Dan september komt het best wel goed. September is een positive month. September, je had moeilijkheid, emotional problematische situatie met je vrouw of met je moeder. Dat komt over. Je gaat daar aan werken en het komt best wel goed. Dus problematische situatie kunnen met werk, kunnen met je familielid, maar ik kom op als je vrouw of je moeder,
kun je schoonmoeder, maar de problematische situatie en de hanger dat je had in augustus, je komt thuis en in september het wordt gemaakt en dingen worden opgeschoon en this is best wel goed, oké? Dus this is a positive alignment of energy. Zeer, zeer positief. Oké, dus de derde kwartaal van juli tot september. De maand van juli en augustus is een beetje, is niet zo goed, omdat je komt achter een heleboel dingen. Oké, maar transition. En als misschien je vader kunnen overlijden. Niet allemaal van jullie als de vader, problematische situatie, je vader overlijden. Kunnen best wel gebeuren in de maand van juli, oké? Dus als je vader is ziek, dat soort van situatie. Oké, we gaan even kijken. Oktober, november en december. Nou, in de maand van oktober, succes in de maand van oktober. En je wordt succesvol over een crave. Mensen recognize dat deze persoon had niet de waarheid gesproken. Ik hoef niet per se een crave, maar iemand wordt je succesvol over, omdat mensen recognize dat deze persoon de waarheid had niet gesproken. De persoon heeft geliegen. De energie van de zware is in de omgekeerd, oké? En de persoon heeft geliegen en bedriegen. Mensen nou recognize en komen achter de waarheid van a person that had created some sort of a illusie, omdat je unravel illusie in this year. En mens is nou vanop de hoogte gekomen en recognize dat een heleboel mensen hebben niet de waarheid gesproken. En mensen nou recognize dat, oké? Dus ik heb je partner, ik heb je kinderen, maar je wordt succesvol, je overkomt deze problematische situatie en je bent daar al. Dus nog een goed maand is oktober. November is de maand van beoordeling. En beoordeling is de energie van Pluto. This is the planetary aspect from Pluto. And with this planetary aspect from Pluto, it is an emotional behindiging, maar it is good voor jou. Voor jou is het zo, het is ja, het is tijd voor mij om weg te gaan van deze werkgever. Het is tijd voor mij om een carrière te veranderen. Het is tijd voor mij om van mezelf te gaan starten. Het is tijd voor mij omdat je laat en je draait je rug naar een ram, Leo boodschapman en je recognize, het is tijd dat ik laat deze persoon op mijn leven. Vanwege dat deze persoon heeft geen goede bedoeling. Deze persoon verrijkt mijn leven niet, maar deze persoon creëert chaos in mijn leven. Dus wat je hebt gedaan, is dat jij komt achter in de maand van november, dat daar is some sort of een onderzoek tegen een ramli of een boodschapperson en je recognize, hier moet ik weg van lopen. Het is tijd dat ik laat deze persoon achter. Ik wil hier niet betrokken hierbij. Dus november is de maand waar jullie recognize, oh ja, nou, dit wil ik niet in mijn leven. Dus toedeledokie. Dus ja, het is eigenlijk een partner, ondernemerschap, samenwerking. Je bent zoiets als toedeledokie. Hier wil ik niet hierbij betrokken. En ik ga je zeggen, je hebt wel gelijk daarin. Oké? Dus dat is het in november. Dus het is zoiets als is een emotional behindiging, maar je gaat vooruit gaan. Maar direct krijg je iets nieuws, oké? Dus je kan je baan opzeggen, maar je weet dat je krijgt iets nieuws. December, je beëindigt the year on a zeer positieve note, omdat de blokkades dat je had meegemaakt in de maand van juni komt tot een eind. De maand van juni, iemand probeert jou geld van jou op te lichten. En wat gebeurt is dat de tower moment, een dramatic situatie, haalt deze persoon uit je leven. En het is een situatie waar in de maand van juni iemand probeert iets te veranderen om
geld te vervangen. En dat wordt gepakt omdat mensen komen achter wie had geld van jou gestolen, wie had je fortune, wie had je rijkdom, wie had dingen van jou genomen om de volste benodigdheid. Die komt achter dat te krijgen. En een jong stiermaker of steenbokker was the one who creëerde heleboel problematiek voor jou en je financial stability. At een moment brak deze mensen uit je leven. Sommige van jullie een relatie dat je dacht dat zal long lasting, long term, komt abrupt tot het eind in december. Dit kan relatie met kinderen, problematische situatie met kinderen, is nou abrupt ending. Okay, een abrupt ending. Bam, het is over. Okay. Dus ik ken ook een problematische situatie dat jullie hadden met de belastingdienst is nou tot een abrupt ending gekomen. En de belastingdienst nou recognize dat een kreef en een steenbok, een jong kreef en een jong steenbok was degene dat creëerde een zeer deceptive situatie, oké? Dus kan je werknemer, werkgever, maar ik kan andere mensen. En zo is de belastingdienst en de overheid is nou achtergekomen wat een jong kreef en een jong steenbok heeft gedaan. En die hebben het nou abrupt, bam, nee, no, je krijgt het niet, bam, je bent out. Whatever je hebt gedaan. Dus stiermensen, het is een goed jaar. Het is een goed jaar waar je bent beschermd door some sort of an oneerlijk spelletje. En het is zo, het says coworkers of collega's of mensen in je omgeving hebben iets gedaan. En ik ga het jullie waarschuwen iets. Dames en heren, stop bellen de belastingdienst over mensen in je omgeving omdat je bent jaloers dat die mensen rijden een nieuwe auto of de mensen. Het is niet goed om te doen, oké? Het is karma. Oké, jij doet het bij iemand, iemand doet het. Je weet niet hoe een mens portemonnee zit. Je weet niet wat een mens doet. Als iemand verandert zijn auto, het is meestal lies, dames en heren. Het is iets wat jullie doet altijd. Je creëert niet chaos voor another person, maar je creëert chaos bij de belastingdienst. En het is iets wat is fout, oké? Je kan niet gewoon gaan opbellen. Ga even iets doen voor jezelf, oké? Ga even iets doen. De belastingdienst moet zijn werk doen. De overheid moet zijn werk doen. Het is fout wat jullie hebben gedaan. En misschien jullie denken dat het is goed. Je klagen. Maar je kan niet iets gaan doen. Als je ziet niet dat ze hebben geen wiet kweken in zijn huis, dan moet je niet bellen, oké? Je creëert gewoon chaos. Als je hebt wiet kweken in de huis, dan bel. Dan heb je een reden om te bellen, oké? Nou, heleboel anxiety. Partnerschap is a good year for partnerschap. This is best wel goed. Positive year for partnerschap. Ga daarvoor. Heleboel van jullie vrouwen hebben angst over relatieproblemen. Angst. Laat het los. Je kan niet alles hebben. Je kan niet alle situaties balanceren. Laat het los. Heleboel angst. Je moet leren in this year je angsten achter jou te verlaten. Oké? Dames en heren, als je wil een personalized lezing, kan je direct bestellen op de website. Oké? Duurt 24 uur. Als ik al druk bezig, dan kan ik op de 48, 72 uur. Maar dat hangt vanaf. Nou, ik ben niet pintje, minute voor minute. Want als er is een verhaal en er is iets wat je moet weten. Maar normally, maandelijke lezing is 1,5 uur. Oké? Omdat je krijgt allerlei maanden. We bekijken liefde, we bekijken career en we bekijken je financial status. Wat is de goede maand, wat is niet de goede maand. Omdat het is gebaseerd op jou. Oké? Dit is algemeen. Dus deze energie kan in allerlei manieren bij jullie gebeurt, maar in verschillende tijdslijn. Maar als ik doe een personalized lezing, want het heeft mee te maken met je geboortekaart en wat komt op voor jullie en wat te verwachten in de maand voor jullie. Dames en heren, ik wens jullie een zeer krachtige 2022. Leer om angst van jou af te halen en het gaat goed komen naar bestemming.